inschrijving terug willen komen met jouw startnummer 416, de Suzuki GSX 1100. Startnummer 16. LGA Hoyer, eventjes naar de inschrijving teruggaan, dankjewel. Oké, we waren geleden. Red je die dieven? Bij Mr. Oftewel Ronnie de Wilde uitfasen met zijn Honda CRX springt hij naar de finish in een tijd van 14,41.